Madame, Monsieur, bonjour, welcome in deze aflevering van Transit. Je vous présente cette émission depuis le Musée des Beaux-Arts de Tournai, où a été présentée récemment la première carte touristique de l'Eurométropole. Nous évoquerons également le groupe immobilier Twin Properties qui s'attaque au marché de la côte française. Et puis enfin, nous nous rendrons au port. Een opgemerkte primeur bij de dienst voor toerisme van Le Nord-Pas-de-Calais. De toeristische brochures worden nu ook integraal in het Nederlands aangeboden. De toeristische diensten in Noord-Frankrijk stellen vast dat er jaar na jaar meer Belgen de troeven van Le Nord ontdekken. Le groupe immobilier flamand très connu, Twin Properties, a décidé de développer ses activités sur la côte dans le nord de la France. Pas forcément vers Ardelot ou le Touquet qui sont très connus, mais plutôt vers des plages situées plus près de la frontière franco-belge. Une bonne occasion à saisir pour les investisseurs ou pour tous ceux qui sont intéressés par la nature. Equihin plage vlakbij Boulogne-sur-Mer, Côte d'Opale. Op een klif langs het strand lag ooit een vakantiedomein van de Franse staalgroep Usinor. Nu is dat eigendom van de Belgische promotor Twin, een grote naam in de Belgische vastgoedsector. Nu de Belgische kust één strook beton is, zoekt Twin hier alternatieven. Een groene omgeving tegen betaalbare prijzen. Belgen die op zoek zijn naar een tweede verblijf hebben er zin in. 90% van de eigenaars heeft een Belgisch paspoort. In de praktijk komen vooral Belgen. Waarom komen zoveel Belgen naar hier? Wel, de Belgen die naar hier komen ontdekken een beetje de streek en die komen vooral naar hier voor de pure rust, de kalmte, het contact met de natuur. En ook vooral omdat wij zeer gunstige prijsniveaus hebben in vergelijking met vastgoed aan de Belgische kust. De eerste 2 fases van dit domein zijn volledig uitverkocht en nu is begonnen aan de 3e fase. Maar Twin heeft nog meer pijlen op zijn boog. In Bredune bijvoorbeeld, minder dan 5 kilometer van de pannen. Hier is een echte revival bezig. In het plaatselijke Office du Tourisme is het een komen en gaan van toeristen. En de plaatselijke directeur ziet het graag gebeuren. Ook hier heel wat Belgen. Il y a quelques années, je disais que si les gens qui travaillent à Bredune ne prennent pas le flamand, ça va devenir problématique parce qu'il arrivera un moment où l'offensive commerciale belge étant beaucoup plus importante a priori que l'offensive commerciale française, ça veut dire effectivement concrètement que s'il y a des investisseurs français sur Bredune, c'est vrai qu'il y a pas mal d'investisseurs belges et finalement tout cela contribue à la progression de la cité. In het centrum van Bredune is het Belgische Twin opvallend aanwezig. De groep heeft hier 232 appartementen in portefeuille en bouwt nog. Er is een rotsvast geloof dat dit een badplaats is met toekomst en dus ook voor investeerders erg interessant. Ik denk dat we eigenlijk moeten gaan kijken in het verleden. Wanneer hebben de Belgische badsteden, of bijvoorbeeld de badsteden aan de westkust, zich vooral ontwikkeld? Dat was op momenten dat hun bereikbaarheid fundamenteel verbeterde en anderzijds ook de gemeente infrastructuurwerken uitvoerde. En dat is exact wat ook gebeurde in Bredune. Het lokale bestuur zorgde voor een verfraaiing op alle niveaus. Belgen die over de grens wippen doen nu kennelijk meer dan een voordeel als ze hier investeren. Voor eerst zijn er minder middelen nodig. En ten tweede zijn er ook een aantal fiscale voordelen. Het btw-tarief is iets wat lager. Ook naar successie toe zijn er voordelen. Zo is bijvoorbeeld schenking in rechte lijn belastingsvrij. Er is ook een groot stuk van ons cliënteel die het doet omdat de groepsverzekering onder bepaalde voorwaarden heel wat gunstiger kan uitgekeerd worden. Allicht is het dus geen toeval dat hier een vlag wappert met de naam Dune de Flandre. Voilà, c'est ici que se termine ce numéro de Transit. J'espère que vous avez passé un agréable moment en notre compagnie. Je vous rappelle que vous pouvez revoir cette émission sur les sites web de nos différentes télévisions, à savoir nos télé, WTV ou encore WEO. Tot ziens. De Belgen die naar hier komen ontdekken een beetje de streek en die komen vooral naar hier voor
de pure rust. Dat is het belangrijkste aspect van dit nieuwe project, dat binnen de Eurometropool iedereen meetelt. Le port de Dunkerque et toutes les composantes du port de Dunkerque s'engagent à faire en sorte que la banane soit traitée le mieux possible.